Waar het begon in stilte, is nou wel luid. Do, bist een schat. Jij bent een schat. Het paad dat jeder vrijmak is nou voor us om te berinnen. Bibliotheek, archief, museum. De schat die in het onthoud van een vrouw zitten bleef. Wie vierte het ben net, wij blijven onthouden. Oud-Friesk, Mid-Friesk, Nij-Friesk. De schat van de Rede Barre. Met hem vieren we ek alle oren. Ik zag hem nog herinneren mij zijn hoen terug academie staat. Schreeuwen over seks en squalmasterskip nog heel tijd door de order van het dag. Bewaar je, oerdragen. Zulde wel rust seks winnen, interessor en toch waar dan? Leerlingen, stammemonderziekers, werknemers, filmarchivarissen, dichters, lezers, tussen de boeken in het archief. Daar het roek naar zwiert de beste vellen van jaar tijd, of gewoon, zoals ik me dat voorstel, hoe een oud bureau. De smarlappen, fabriek en het libben van een oor aan de kanscoot voor de feitelijke dieet. Libbende mierskip, boekenkost. De Bart in elk geval meer als dat wisjoggen van het plein bij de Olde Hou. Hoe dicht het er ook uitshot, fjouwe kant blok maar rare glazen. Net alleen nog oude handschriften of matige taaldingen. Er is ook drank in het café, boeken, op paddenstoelen, kansen, op aardige peteren. En er is zelfs een schatkist. Ziekest mij? Zoek je mee?